سلامونه، زه بشیر یم له افغان ټچ څخه تاسو ته د هالندي ژبې ورځني اړین اصطلاحات او جملې له پښتو ژباړې سره وړاندې کوم. Dag, Hallo, op het vliegveld. op het vliegveld. په هوایي ډګر کې. Ik wil graag een vlucht naar Athene boeken. Ik wil graag een vlucht naar Athene boeken. زه غواړم اتن ته یو الوتنه یو پرواز وکړم. Is dat een directe vlucht? Is dat een directe vlucht? آیا هغه یو مستقیم الوتنه ده؟ Een plaats bij het raam, alstublieft. Een plaats bij het raam, alstublieft. د کړکۍ خواته څوکۍ په مهربانۍ. Ik wil graag mijn reservering bevestigen. Ik wil graag mijn reservering bevestigen. زه غواړم خپل ریزرویشن تایید کړم. Ik wil graag mijn reservering annuleren. Ik wil graag mijn reservering annuleren. زه غواړم خپل ریزرویشن لغوه کړم. Ik wil graag mijn reservering omboeken. Ik wil graag mijn reservering omboeken. زه غواړم خپل ریزرویشن بیا بوک کړم. Wanneer gaat het volgende toestel naar Rome? Wanneer gaat het volgende toestel naar Rome? روم ته بله الوتنه کله ده؟ Zijn er nog 2 plaatsen vrij? Zijn er nog 2 plaatsen vrij? آیا اوس هم 2 ځایه خالی دي؟ Nee, we hebben nog maar 1 plaats vrij. Nee, wij hebben nog maar 1 plaats vrij. نه، موږ یوازې یو ځای خالی لرو. Wanneer landen we? Wanneer landen we? موږ کله ښکته کیږو؟ Wanneer zijn we er? Wanneer zijn we er? موږ به کله هلته ورسیږو؟ Wanneer rijdt er een bus naar het centrum van de stad? Wanneer rijdt er een bus naar het centrum van de stad? څه وخت د ښار مرکز ته یو بس ځي؟ Is dat uw koffer? Is dat uw koffer? د جامو دا بکس ستاسو دی؟ Is dat uw tas? Is dat uw tas? دا کڅوړه ستاسو ده؟ Is dat uw bagage? Is dat uw bagage? دا ستاسو سامان دی؟ Hoeveel bagage mag ik meenemen? Hoeveel bagage mag ik meenemen? زه څومره بار یا سامان ځان سره اخیستلی شم؟ 20 kilo. 20 kilo. 20 کیلو. Wat? Maar 20 kilo? Wat? Maar 20 kilo? څه؟ یوازې 20 کیلو؟ راځئ دا جمله یو ځل بیا له سره واورو. تاسو ته هم وخت درکوو چې په هالندي ژبه جمله تکرار کړئ. ورپسې زه پښتو معنا درته وایم. Op het vliegveld. Op het vliegveld. په هوایي ډګر کې. Ik wil graag een vlucht naar Athene boeken. Ik wil graag een vlucht naar Athene boeken. زه غواړم اتن ته یو الوتنه یو پرواز وکړم. Is dat een directe vlucht? Is dat een directe vlucht? آیا هغه یو مستقیم الوتنه ده؟ Een plaats bij het raam, alstublieft. Een plaats bij het raam, alstublieft. د کړکۍ خواته څوکۍ په مهربانۍ. Ik wil graag mijn reservering bevestigen. Ik wil graag mijn reservering bevestigen. زه غواړم خپل ریزرویشن تایید کړم. Ik wil graag mijn reservering annuleren. Ik wil graag mijn reservering annuleren. زه غواړم خپل ریزرویشن لغوه کړم. Ik wil graag mijn reservering omboeken. Ik wil graag mijn reservering omboeken. زه غواړم خپل ریزرویشن بیا بوک کړم. Wanneer gaat het volgende toestel naar Rome? Wanneer gaat het volgende toestel naar Rome? روم ته بله الوتنه کله ده؟ Zijn er nog 2 plaatsen vrij? Zijn er nog 2 plaatsen vrij? آیا اوس هم 2 ځایه خالی دي؟ Nee, we hebben nog maar 1 plaats vrij. Nee, wij hebben nog maar 1 plaats vrij. نه، موږ یوازې یو ځای خالی لرو. Wanneer landen we? Wanneer landen we? موږ کله ښکته کیږو؟ Wanneer zijn we er? Wanneer zijn we er? موږ به کله هلته ورسیږو؟ Wanneer rijdt er een bus naar het centrum van de stad? Wanneer rijdt er een bus naar het centrum van de stad? څه وخت د ښار مرکز ته یو بس ځي؟
Is dat uw koffer? Is dat uw koffer? د جامو دا بکس ستاسو دی؟ Is dat uw tas? Is dat uw tas? دا کڅوړه ستاسو ده؟ Is dat uw bagage? Is dat uw bagage? دا ستاسو سامان دی؟ Hoeveel bagage mag ik meenemen? Hoeveel bagage mag ik meenemen? زه څومره بار یا سامان ځان سره اخیستلی شم؟ 20 kilo. 20 kilo. 20 کیلو. Wat? Maar 20 kilo? Wat? Maar 20 kilo? څه؟ یوازې 20 کیلو؟ دا و زموږ د نن ورځې درس. تر بیا د خدای په امان. Dag. Tot ziens.